Waard over de balwerking van Dokkum kuiert is het verst al opvallen. De moene de hoop zie het alweer een skoftje zonder roeren. Soms kom ik op de Strooboseweg aanfietsen en dan kijk ik naar de molen en dan denk ik, oh, wat is de kaal. Gelukkig kwam er Joet verroring in. We steken Joet de naaie roerden. De hoop die staat al een jaar lang zonder roerden. En die ene is restaureerd en de andere is vernaaid. Dus naaie roerden. En die willen Joet weer stutsen. En wat houdt de restauratie nou dan correct in? Nou, er zit een potroerde op. Dat betekent dat is een klonken roerde. En die is 133 jaar oud en die hebben we helemaal restaureren laten. Die roerde is al een monument op hemzelf. En daar ben we hartstikke blij mee dat we die behouden kunnen. En de orenroerde die weer samen in dat we die vernaaien moesten. Dus daar hebben we een naaie roerde voor besteld. Vandaar dat het zo lang door had. Het stier in de planning om de moerne voor de bouwvak weer uit te gaan. Dat is het doel nog steeds. Van de week wordt er nou ophekt. Dat betekent dat de heklatten er weer in komen en de kleppen er weer op. En dan hoop ik dat we voor de bouwvak nog de eerste rondjes ermee draaien kunnen. Ja. Maar hoe lang kan de moerne nou weer vooruit met deze restauraties? Oh, nou mogen we weer mensen 30 hier verder kennen. Ja, en de rest. Ja. Het beroep van moender liep het misschien wat uit te stjeren, maar dags blijkt dat nog te vallen. Ja, dat gaat vrij knap, maar het is altijd, we zijn altijd op zoek naar nieuwe moenders. En vooral jonge moenders. Dus het is heel mooi dat er nou ook weer een paar nieuwe moenders in Hantem, voor de Hantememoenen opgeleid worden en bij terug het gild. Maar mensen die een hele mooie hobby hebben, ik ben altijd welkom bij onze stichting. In Kwatten, zowel de omwoners als de stichting binnen blij dat de moerne zo weer klaar is. Ja, dit is weer een heel uniek moment dat de weekenden weer inkomen. Het is heel lang geleden dat het gebeurd is toen een klein meisje was, dat weet ik nog heel goed. Maar het is weer een geweldig moment. Ja, het kost het wat, maar dan haal je ook wat.